In Nieuwegein hield een straatrover een jongen onder schot. Hij moest waardevolle spullen afgeven. En alsof dat nog niet genoeg was, werd hij ook nog eens afgeperst. Het gebeurde eind vorige maand. Het Nijpelsplantsoen in Nieuwegein. Zaterdagavond 27 mei rond 8 uur. Aan het plantsoen staan 4 grote flats. Een jongen van 17 spreekt af met een vriend bij deze flat, die hier bekend staat als de Blauwe Flat. En ze ontmoeten elkaar bij de zijdeur. Even later komt er nog een jongen aanlopen. En die vraagt dan aan de 17-jarige jongen of die even met hem mee wil lopen. Ze steken het fietspad over en lopen hier door de bosjes een grasveld naast 2 basisscholen op. Bij het klimrek blijven ze staan. Dan trekt de jongen ineens een vuurwapen en laat hem door voor de ogen van de 17-jarige jongen. Hij houdt hem onder schot en eist dan zijn sieraden, onder meer zijn horloge, en die krijgt hij dan ook. Maar hij wil meer. Hij wil ook 1000 euro de volgende dag. En om dat te kunnen regelen wil hij nu het telefoonnummer van de 17-jarige jongen. Vervolgens vertrekt de straatrover en het slachtoffer blijft geschokt achter. Ja, juist onder schot gehouden worden, dat is nogal heftig. Het slachtoffer, betaalt hij de volgende dag ook die 1000 euro? Ja, hij krijgt diezelfde dag dan nog een bericht met instructies over hoe hij die 1000 euro moet betalen. Maar heel verstandig, dat doet hij niet. Oh, heel goed. Maar het slachtoffer heeft dan dus het telefoonnummer van die andere jongen. Jullie kunnen dus achterhalen om wie dat gaat. Ja, uiteraard onderzoeken we dat telefoonnummer, maar we zijn nu vooral op zoek naar getuigen. Dus mensen die ons meer kunnen vertellen over deze overval. Ja, het slachtoffer was bij die flat samen met een vriend, hè? Daar had hij mee afgesproken. Heeft die vriend nog iets kunnen vertellen? Helaas niet. De jongen die ging eigenlijk meteen weg nadat het slachtoffer met de straatrover dus meegegaan was naar dat grasveld met dat klimrek. Ja. Dus die heeft eigenlijk niks gezien. Oké. Het gebeurde dus allemaal zaterdagavond 27 mei rond 8 uur. Dat klopt. Het gebeurde achter 2 basisscholen op een grasveld bij een klimrek. Rek, dat was vlakbij het Nijpelsplantsoen en de Mendes da Costa-laan. Nou, als er mensen zijn die iets gehoord hebben of gezien, dan verzoeken we deze mensen uiteraard zich bij ons te melden. Je hebt het element van die overvaller. Zeker. De man is rond de 18 jaar oud, ongeveer 1,85 meter lang. Hij heeft een licht getinte huid. Hij had destijds een opvallende blauwe vlek onder zijn rechteroog. Ja, dat zou een blauwe plek kunnen zijn geweest. Ja, als dat zo is, ja, dan is hij waarschijnlijk nu niet meer te zien. Hij droeg een Under Armour trainingspak, dat was donkerblauw. En had een donkerblauw petje op. Heb jij iets gezien of gehoord van de beroving en afpersing van een 17-jarige jongen in Nieuwegein? Twijfel niet, bel met de tiplijn.